Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio. En samen zijn we Gebroeders Wolf. Welkom en leuk dat jullie kijken. Dit is tevens ook onze eerste aflevering. Ik ben Reda, Dibo Exito. Een aflevering met Jason, Demo, Jahoon. Veel kijkplezier. Malone CB. Rustig. Chill. We zitten hier met Jason, a.k.a. Demo. Stel jezelf voor, man. Ja, moet ik zeggen. Mijn naam is Jason Jahoon. Ik ben 32 jaar ondertussen. Antilliaan, werk bij Vanix als radioreporter en ook trainer van radioreporters. En ik doe marketing. En daarnaast mijn eigen productiebedrijf. Dat een beetje, man. Oké, man. Dope. Juist, belangrijk. Zeker. Altijd je gordel om. Maar je geeft aan, je bent Antilliaans. Sowieso. Ben je hier geboren dan? Nee, ik ben in Curaçao geboren. Heel lang geleden. Ik ben wel heel jong, was wel heel jong toen ik hier naartoe was gekomen, maar ik denk 3 of 4 of zo. Wat ben je? Vanaf het moment dat je je kon herinneren, of je kan herinneren, hoe was die switch voor jou tussen Curaçao en Nederland? Is lastig, man. Toen ik echt toen ik 3, 4 jaar was, had ik dat niet echt door of zo. Dat we verhuisden of zo. Maar we waren op een gegeven moment wel weer teruggegaan naar Curaçao toen ik, hoe oud was ik toen? Ik denk 5, 6 jaar of zo. 7, 8, zoiets. En toen heb ik wel in Curaçao wel echt een tijdje gewoon naar school gegaan ook. En toen ging ik weer terug naar Nederland en dat merkte ik dan weer wel, omdat ik al wat ouder was natuurlijk. Ja. Okay. Ik denk dat het sowieso makkelijker is als je jong bent, toch? Hoe jonger je bent, denk ik, hoe minder moeite je hebt met soort van veranderingen in je leven. Zoals je 5, 6, 8, 10 jaar bent en weet ik veel, je gaat in een ander land wonen. Je mist je makkies even en zo, maar zeg maar 2 jaar later heb je weer nieuwe makkies waar je Action Man mee speelt en je weet niet eens meer met wie je aan de vibe was, weet je toch? Dus dat, wat ik wel zeg maar merk is dat want ik ben een hele periode ook niet naar Curaçao meer gegaan omdat ik gewoon niet in de mogelijkheid was om dat te doen. En zeg maar nu ik weer aan het gaan, ik ben nu weer 2, 3 keer geweest of zo in de afgelopen 2 jaar. Dan merk ik weer van, zo, er is wel toch een deel van mezelf wat er mist of zo. Oké, en dat is? Ja, gewoon mijn persoonlijkheid of zo, snap je? Ik ga nu naar Curaçao en ik ben daar en het klopt allemaal of zo, snap je wat ik bedoel? Ja. De vibes, ik herken mezelf gewoon op het moment dat ik daar ben. En hier heb ik dat minder, dat ik dan, ja ik weet niet man, gewoon mezelf herken of zo. Maar denk je dan ook dat je, als je daar woonde of daar zou blijven wonen, dat je nu een andere persoon was? Dan dat je nu bent? Dat is lastig om te zeggen, man. Ik denk dat ik sowieso wel de persoon zou zijn die ik nu ben, maar ik denk dat ik misschien completer zou zijn of zo. In de zin van? Als? Gewoon dat ik een completere beeld zou hebben van wie ik ben of zo. Oké. En met mijn achtergrond ook. Ja. En waarom zijn je ouders dan hier naartoe gekomen? Wat vind je bekend? Ja, ik denk voor de reden waarom alle ouders van Cura naar Nederland gaan, maar voor een betere meer toekomst. Mogelijkheden of zo. Oké. Het gevoel is altijd dat je op Curaçao toch wat minder kan bereiken of zo. Of dat er toch een soort van Ja, vind je dat ook? plafond is. Nou ja, dat is wat er mij wordt. Ik heb nooit zeg maar op Curaçao echt een carrière bedacht of uitgeprobeerd of zo. Dus ik kan niet echt beoordelen wat zeg maar of het de waar of mogelijkheden niet daar zijn of zo. Maar het is wel een soort van, iedereen op Curaçao die zegt dat wel een soort van, ja in Curaçao kan je niet zoveel. Het is klein, het is dit, het is dat. Maar ja, ik weet niet man. Ik denk dat overal wel gewoon succes te behalen is. Klopt. Ben je als persoon zijn zelf trots dat je
Curaçaoenaar bent? Ik ben sowieso trots, man. Ja? Ja, sowieso. Waar ben je Ik zie mijn trots pet niet, fuck, als je uit de Curaçao. Nou, wat is hetgene wat jou trots maakt als Curaçaoenaar? Ja, ik weet niet, het is moeilijk te zeggen, man. Ik ben gewoon trots op waar ik vandaan kom, wat mijn... ik ben nu ook vooral nu wat vaker terug aan het gaan naar Curaçao en zeg maar... Ja, ik weet niet, man, de vibes, de temperament, gewoon alles, man. Het is gewoon hier toch, ik voel me thuis ook gewoon, man. Als ik Curaçao zeg, waar denk je aan? Wat is Curaçao voor jou? Als ik aan Curaçao denk, dan denk ik aan zeg maar in de avond bij een trucje pang, terwijl iets verderop is je een gekke band gewoon op straat aan de kant van de weg iets aan het spelen is en mensen daar aan het dansen ambiente zijn. Gewoon, ja toch, vibes, ambiente inderdaad. Maar in jouw doen en laten, merk je dat je bijvoorbeeld Nederlandse kenmerken hebt of Antilliaanse kenmerken? Ja, wat zijn Nederlandse kenmerken? Ik ben niet gierig. Dus jij deelt wel met je broeders? Ja, maar soms te veel, man. Okay. Nee, maar wat in jezelf, ja, eigenschappen die zeggen, dat is echt Antilliaanse eigenschappen. Je bent echt Antilliaans. Ik schreeuw veel. Ja. Nee, ik ben wel temperamentvol, man. Dat is wel iets wat ze zeggen over Antillianen, toch? Die kunnen snel... Een heet hoofd. Ja, toch. Als je op een feest gaat, iemand trapt. Nee, niet zo. Dus dat is gewoon kinderachtig. Dat is gewoon chingoor gedrag. Maar ik bedoel meer gewoon... Ja, ik weet niet, man. Ik ben heel snel in het laten merken als ik iets niet dope vind. Ja. Snap je wat ik bedoel? Bro, dan hoor je dat gelijk. Ja. Je weet toch wat ik bedoel? En ook, je weet toch, op maar de dat kan toon ook die goed ik op dat moment gepast vind. Ja, tuurlijk. Zo, ik vind, kijk, weet je wat het is? Op het moment dat ik iets fout doe, wil ik ook dat iemand mij gewoon zegt van, dit wat jij doet kan niet, man. En hier. Kijk, als je zegt kan niet, en ik zeg je hoezo kan niet, en je zegt ja, kan niet, ja, je bek, daar heb ik niks aan, snap je? Als je tegen mij zegt ja, kan niet, want dit, dat en dat, en ik kan jou begrijpen, dat is toch beter juist voor de omgang die je hebt met iemand. Ik kan sowieso dan weet niet je ook tegen... wat je aan beide partijen hebt. Ja, maar ik kan sowieso niet tegen het vriendelijk doen en dan daarna zeggen van ja, maar die guy is echt wack, want hij doet dit en dat. Ja, als ik je wack vind, dan zeg ik dat gewoon van je bent echt wack bezig. Zie je jezelf over een paar jaar Curaçao wonen? Nee, man, denk het niet, man. Ik zie mezelf al over een paar jaar een huis op Curaçao hebben en dan daar zijn gewoon wanneer het kan, elke keer gewoon, snap je? Maar waarom niet wonen? Ja, omdat, weet je wat het is, ik heb heel veel tijd geïnvesteerd om iets te bouwen hier, snap je wat ik bedoel? Dus het zou raar zijn als ik nu zoiets heb van, ik ga naar Curaçao en ik heb voor niks al deze onzin gedaan, snap je? Maar ja, Curaçao is wel een deel van mij, snap je wat ik bedoel? Dus ik zou wel daar vaak willen zijn ook ofzo. Of iets willen bouwen, gewoon een eigen onderneming. Dat iedereen dat wel wil. Maar ik zou niet nu daar gaan wonen. Maar vertel ons wat meer over je carrière, want je werkt bij een bekende radiostation. Ja. Phonics zei je zelf net als reporter of eindreporter. Nou ja, ik was begonnen als reporter, 5,5 jaar geleden of zo. Reporter voor Rotterdam maakte ik, ging naar feesten, festivals, evenementen, dat soort dingen. Maak ik verslag voor de radio. En ik ben ondertussen gewoon verder gegroeid, dus nu ben ik reporterscoach, dus ik train alle reporters van Phonics. Oké. En ik doe ook een deel van de marketing, man. Hoe ben je bij Phonics terechtgekomen? Hoe is het allemaal begonnen? Toen ik vrij was gekomen, toen was ik Media Entertainment Management gaan doen. Op HBO, ik had zo'n 21 plus toets gedaan. Dat was best wel makkelijk. Toen was ik Media Entertainment Management gaan doen, omdat ik eigenlijk altijd wel... Ik wou vroeger altijd rechter worden, zeg maar. Totdat ik een strafblad kreeg, of rechter-advocaat. Totdat ik een strafblad kreeg. Toen dacht ik, ja, dat gaat het niet meer worden. En toen ging ik de media in, man. Dat was een beetje... Het begon eigenlijk gewoon voor de grap of zo. Dat was in Rotterdam, van de Roadtap of zo was dat. Was er zo'n project. Ja, Roadtap doet veel meer dan Phonics ophalen. Dus ik ook... Roadtap had zo'n project waarbij ze zo'n bedrijf hadden. Die had allemaal IMAX en zo, computers en camera's en shit. En je mocht daar gewoon komen, die shit lenen en weet ik veel, filmpjes maken. Je kon daar editen. Ze gingen jou zeg maar tips geven, leren hoe je moest editen. Dat is gewoon zo'n project voor jongeren, zeg maar, een beetje. Dus ik ging daar met een paar matties van mij. Gingen we gewoon domme shit doen. Dat was eigenlijk gingen we gewoon sketches maken. Je weet toch, van die korte grappige filmpjes over onzin.
Ja, ik weet niet man, we waren echt met 4, 5 boys in een auto en gingen gewoon domme shit doen. Gewoon, we gingen naar de Vissa, gingen we zeggen dat we van BNN waren. En dat we een verslag kwamen maken voor die Vissa. Maar is dat ook uitgekomen of? Nee kill, we waren helemaal niet van BNN kill, waar praat je over? We waren gewoon een paar boys uit de hoed die zeg maar, daar bij Ramp heette die shit, gewoon een paar camera's mochten lenen. Ja man, we gingen gewoon domme shit bedenken man, late night drugging, we gaan in de avond op straat, gaan we kijken hoe het gaat met drank en drugs, zie je toch? Yeah. Dat soort shit, en dan hadden we het idee van nou, we gaan iets maken. En in die tijd was ik ook een beetje bezig met muziek en zo. En op een gegeven moment gingen we filmpjes maken voor zo'n lokale radio of tv-station, Ramp, of Dynamic heette dat toen. En ik ging ook voor zo'n radiostation, ging gewoon vrijwillig zo'n programma maken bij Staan Vast. En zo was het een beetje ontstaan. Op een gegeven moment was ik, omdat we muziek aan het doen, had ik Aiki leren kennen van Zware Jongens. Ja. En ik ging voor hem ook die Punch-Out Battles ging zeg maar presenteren. Ook een groot concept. Heb jij hem benaderd, hij jou, of weet je dat ook niet? Nou ja, we hadden sowieso al, dus ik had hem zeg maar al een keer benaderd, want we hadden een studio nodig om een track te tapen die we wouden gaan releasen. Ja. En we vonden de studio bij Wauw Pauw. Toen gingen we daar en toen bleek het die studio van Zware Jongens te zijn. Toen hadden we gefixt met Perry toen die tijd, Distortion heette nu. Hadden we 2 of 3 tracks getaped en toen was Aiki daar ook, had hij die tracks gehoord, vond hij het wel lauw. Toen gingen we een clipshoot doen, was hij even gekomen, zo was een beetje die connectie gekomen. Toen was hij bij Ramp gekomen, zag hij die shit wat we aan het doen waren daar toch met die gekke sketches en zo. Zei hij, oh ja, jullie doen het best wel lauw, je kan wel lauw presenteren, je toch zo liep het gewoon een beetje in elkaar over. En ik was toevallig bij die Punch-Out Battles, voordat ik bij die allereerste was ik al gaan, omdat ik zag die flyer, ik dacht, hey battles, laat me gaan checken, je toch? Zo was ik daar gaan en eigenlijk sindsdien ben ik elke Punch-Out Battles daar geweest. Zo. Je had het net ook over dat je muziek maakte. Ja. Volgens mij ben je in die periode begonnen met de naam Demo. Ja, sinds klein al denk ik. Hoe is die naam ontstaan? En wat betekent het voor jou? Ja, het was gewoon vroeger, kijk zeg maar toen ik begon met rappen, toen ik nog Ching was, toen ik in Noord woonde, zeg maar, toen ik in Nederland kwam wonen, woonde ik in Noord als eerste. Toen rapte ik soort van in het Engels en toen zeiden de boys uit de buurt altijd, yo, give me a little demo, give me a little demo. En toen was die naam blijven hangen gewoon, snap je, als ze me zagen was hey, little demo, je hebt al zo. Het is wel catchy. Ja, en zo bleef die en toen ging het van Lil naar J, Demo en toen gewoon Demo. Maar heb je niks meer gedaan met rap dan? Ja. Of doe je nog wel? Ja, ik zit sowieso nog in de muziekbusiness, zoals ze dat noemen. Maar ik maak niet zelf meer muziek, man. Ik ben hier gewoon meer achter de schermen. Gewoon. Ik vind dat toffer, man. Dus ik vind dat gewoon lauwer om te doen, man. Geef me meer voldoening. Maar krijg je geen verleiding of zo als je de jongens bezig ziet? Denk je niet van, oké, hier wil ik wel 8 bars op gooien, hoor? Ja, niet per se, man. Sowieso wat er nu wordt gemaakt is niet per se wat ik maakte toen ik muziek maakte, snap je? Dus ik weet toch, het is niet dat ik iets hoor en dat ik denk, oeh, gooi de autotune aan. Laten we iets gooien, je weet toch? Ik heb een documentaire van jou gezien en ik denk dat jouw leven niet altijd kleur heeft gehad. Om het zo maar te doen. Je hebt het waarschijnlijk over, ja, welke documentaire heb je? Ondertussen zijn er weer meerdere documentaires. Ja, je hebt, ik denk dat hij Lost Boys bedoelt, de documentaire Lost Boy. De eerste? De eerste en de tweede heb je nu 5 jaar later. 5 jaar later. Maar meer over die 5 jaar later, oké? Het ging gewoon in ieder geval over dat ik vrij kwam en mijn leven ging beter en shit. Dus dat ik die opleiding ging doen. En hoe makkelijk of moeilijk het is met reclassering om je leven weer op orde te brengen als je gewoon de goede kant op wil gaan. Maar is dat verschillend per persoon? Wat bedoel je? Als je uit net vrijkomt om je leven weer op te pakken, heeft dat met cultuur te maken, afkomst te maken of persoon zijn zo? Ja, ik denk of ligt het aan hunzelf? Ik denk een beetje van alles, man. Sowieso is het systeem in Nederland werkt voor geen meter, dus dat heeft iedereen tegen zich, snap je? En uiteindelijk denk ik dat het sowieso wel ligt aan, zeg maar, je achtergrond, wat voor vangnet je hebt, zeg maar, hoe het met jou afloopt. Als je vast komt te zitten, stel je bent jong, je haalt kattenkwaad uit bijvoorbeeld en weet ik veel, je gaat bureau haalt of je moet een keer een
weekje vastzitten omdat je weet ik veel, iets stoms hebt gedaan. Maar je hebt gewoon bijvoorbeeld heel veel familie of heel veel mensen om je heen die jou kunnen opvangen. Of bij wijze van spreken een rijke familie die... Snap je wat ik bedoel? Waardoor je makkelijker zeg maar eruit kan oppakken, zeg maar. Ja, of verder kan gaan met wat je aan het doen bent. Dan is het sowieso anders voor je, voor als je zeg maar vrijkomt en je komt weer in een achterstandswijk met iedereen die honger heeft en op zoek is naar hoe die gaat overleven. Dan is de kans dat je zeg maar terugvalt sowieso makkelijker wel, denk ik. Oké, we zijn nu inmiddels 3 maanden verder volgens mij. Dat de documentaire uit is gekomen. De tweede. Is er al een verbetering in jouw leven op dat gebied? Je bedoelt met schulden? Ja. Ik moet mensen wel zeggen, ja, wat voor gebied. Als mensen het nog niet hebben gezien in ieder geval, ga checken. Maar zie je al verbetering? Ja, die tweede deel van de docu was eigenlijk... dus ik had in 2016 was ik genomineerd voor de NTR Radioprijs, omdat ik een hoorspel had gemaakt. En toen vond die vrouw die eerste docu had gemaakt dat eigenlijk een mooie moment om zeg maar een nieuwe docu te maken van het vervolg. Want ze wil laten zien van als je je best doet dan kom je er wel, ondanks dat je foute dingen hebt gedaan. Zo. Naarmate we zeg maar die docu aan het maken waren, toen kwam zeg maar het schuldending zeg maar naar boven. En toen zei dit verhaal moeten we vertellen, dus toen hebben we dat verteld. En sinds de docu is het wel, ik wil niet zeggen dat de situatie is opgelost of zo, maar het gaat wel de goede kant op, man. Dus sowieso is een crowdfunding ook open, zeg maar. Ja, serieus? Ja, man. Voor jou zelf dan? Ja, maar gewoon mensen die die docu hadden gezien, die dachten van dit mag niet, dit onrecht. Dus je mag hier niet rijden, hè? Ja, ik ben naar jouw verhaal aan het Worden we aan de kant gezet, gelijk mee. Wel goed voor het de helemaal zit erbij, komt goed. Bij mij is het alleen maar erger. Je auto wordt gelijk heb slecht ervaring. Kennen ze jou toch? Ga je heel je auto strippen, dan ben je dat toch wel zeggen. Ja, er is in ieder geval een verbetering, of tenminste een klein beetje verbetering. Ja man, die crowdfunding heeft iets van 30.000 euro opgehaald. Dus dat was gelijk de helft. Ja. Van de 60. Ja man, dus dat is gelijk de helft van alles. Wat heb je ermee gedaan eerlijk? Ja, maar schuld afbetaald. Ik heb deze auto gekocht. Ik zie op zeker schoenen aan en zo. Nee, grapje mensen. Nee, maar gewoon je schulden betaald. Ik heb een nieuw huis gekocht. Laptop. Ja. Nee, ik heb gewoon sowieso gelijk alle deurwaarders en zo heb ik afgelost. En het gaat wel een stuk beter, man. Het gaat ook veel beter met wat ik aan het doen ben in mijn eigen leven. Nu ik zeg maar minder hoofdpijn en stress heb van al die schulden en zo. Ja. Heb ik meer ruimte om creatief te zijn en om na te denken over wat de plannen zijn en wat er bereikt moet gaan worden en al die shit. Ja, toch? Dat is mooi. Je bent nog best wel jong. Ligt eraan wie je het bekijkt. Dingen te doen om nog groter te worden, om jouw leven wat interessanter te maken, denk ik. Ja. Heb je nog plannen voor de termijn? Nou, ik zeg al een tijdje tegen mezelf dat ik de nieuwe John de Mol word. En hoe vaker ik het zeg, hoe meer ik het ga geloven. Dus, ja, hoezo? Wat demotiveert je? Hoezo niet? Toch? Nee, je zegt hoe vaker je zegt, hoe moeilijker je het gaat geloven. Hoe meer ik het ga geloven. Oh, hoe meer? Sorry. Kijk. Ja? Waar zie jij iets positiefs aan dan? Dat het jou gaat lukken? Ja. Sowieso moet je in jezelf geloven. Het is aan het lukken, man. Je toch? Ja, je bent niet te veel kwijt, merk ik. Ik ben niet de nieuwe John de Mol of zo, maar ja, ik weet niet, man. Je moet gewoon doelen stellen in je leven, denk ik toch. En ik wil wel die kant op, zeg maar. Ik heb kort geleden een serie gedaan met BNN. Die is nu online aan het komen. Dus dat is dope. Ik ben in gesprek met andere tv-zenders over programma's van mij die misschien gaan komen. Dus we zijn bezig. Oké. Gezien dat jij prijs hebt gewonnen van radio of zo, NPO Radio, als ik het goed zeg? NTR Radioprijs, ja. Waarvoor was dat precies? Ik had toen Zeg de naam ook al.
Ja, het was zeg maar van de NTR en het was een radio. En waarom heb je die gewonnen dan? Ja, ik heb zeg maar een hoorspel ingestuurd. Die moest eigenlijk gewoon iets insturen. Een radioshow of een podcast of een hoorspel of eigenlijk iets audio zeg maar. Ja. En ik had dus een hoorspel gemaakt van mijn allereerste overval. Dat is gegaan. Oké. Ja, alleen audio. En toen was ik genomineerd en toen heb ik een juryprijs en een juryprijs en de publieksprijs gepakt. Ja. Publieksprijs ook nog, oké. Ja. Zeker. En ja, verder nu werk ik dan bij Phonics en dat gaat ook goed. Ja, dat gaat lekker man. Phonics is lekker aan het groeien, dus dat is echt mooi. Je zit voornamelijk op straat, of je loopt voornamelijk op straat? Ja, als reporter was ik wel het meest zeg maar op straat inderdaad. Maar omdat ik nu zeg maar ook meer richting leidinggevende ga, richting trainen van reporters en zo, ben ik nu wel iets minder zeg maar echt zelf aan het reporten. Ja. En sowieso nu komt de zomer eraan, dus nu begint het festivalseizoen en dan gaat weer mijn marketingpad op en gaan we met Phonics heel veel marketing dingen doen. Dus gewoon ideeën bedenken om het merk verder omhoog te brengen. Dus jouw mening telt ook bij Phonics? Ik mag het hopen. Nee, ik bedoel, jij zit ook aan tafel met de andere mensen aan tafel. Ja, kijk, het ding is bij Phonics dat iedereen zijn mening wel telt, man. Phonics is niet per se een radiozender waarbij de leiding zegt, ja, we gaan nu dit doen met zo en hier en daar. Ja, oké, er zijn wel natuurlijk dingen in het bedrijf die moeten gaan zoals ze moeten gaan, snap je? Dat is overal zo. Maar als het gaat om inhoudelijk, zeg maar, vooral de shows en zo, dan heeft iedereen daar denk ik wel inspraak in, man. Ik denk dat dat ook wel de kracht is van Phonics, omdat we dienen een multiculturele samenleving en als één iemand bepaalt wat tof is, dan sluit je best wel veel mensen buiten, snap je wat ik bedoel? Dus eigenlijk moet je gewoon een groep van allemaal soorten mensen hebben die samen kunnen praten over wat zeg maar het beste is. Ja. Hoe groot is jouw groep? Waar jij je leiding van geeft, of in ieder geval in moet werken? Begrepen? Nou ja, ik train gewoon alle reporters bij Phonics. Phonics heeft volgens mij vier audio reporters, ja, dus daar geef ik gewoon training aan. Ik doe ook een gedeelte, zeg maar, de aanneemprocedure, dus het beginprocedure om te beslissen of iemand de kwaliteiten beschikt om reporter te zijn. Dat zijn ja 4-5 mensen en dan met de marketingkant hebben we wel echt een straatteam waar je leiding aan geeft. Dat is wel echt 50, 60 man of zo. Ja. Dus dat. Oké. Lekker de baas spelen. Dat is ook een Antilliaanse eigenschap. Ja, is dat zo? Lekker de baas spelen? Sowieso. Dominant. Is dat het? Dominant? Ja, man, natuurlijk. Ja. Tegenover anderen of... Ja, we zijn sowieso een dominant ras, toch? Best wel. In geluid, in aanwezigheid. Je zegt gewoon tegen je bijvoorbeeld... In musicaliteit. Dus niet als je later bijvoorbeeld vrouwen hebt of zo, dan gaan schat, het probleem maar eten. Nee, dat is de verkeerde dominant, man. Ja, dat is ook dat dominant. Is wat jij gelijk denkt aan dominant. Zo ben jij, hè? Dat is... Zou je durven? Is je vrouw dominant? Ja, maar zij draagt de broek. Ik draag een jurk. Nee, maar luister, er was ook iets, ik weet niet of ik erover mag praten, maar ik ga gewoon die vraag stellen en ik wil het wel van jou of erover mag praten. Want er was ook een deurwaarder, gerechtsdeurwaarder, ik weet niet hoe je het moet noemen, die jou om advies ging vragen, hoe het anders kan. Ja, maar er zijn wel een paar eigenlijk ondertussen. Man. Een paar zelf? Ja man, sowieso sinds die documentaire is geweest, hebben best wel veel partijen hebben contact met mij opgenomen. Omdat ja, weet je wat ik aankaart zeg maar, in die documentaire, dat is ook de realiteit. Snap je wat ik bedoel? Wat er nu gaande is, gewoon nogmaals, net als de eerste documentaire eigenlijk, het systeem het werkt gewoon niet. En het was denk ik gewoon belangrijk om die taboe te doorbreken, om dat verhaal te vertellen, om zeg maar een soort van iets los te krijgen ofzo. We zijn ondertussen ook met die documentaire langs het ministerie van Sociale Zaken geweest, hebben we daar ook gesproken, bij DUO zijn we geweest.
Ik voel nog een documentaire aankomen. Nee, toch niet? Je vindt het genoeg? Ik heb het gewoon losgelaten. Documentaires over mijn leven niet maken. Hoe heb je het ervaren eigenlijk? Moest je er aan wennen dat de camera je volgt en bijna heel Nederland misschien jouw shit weet? Nou, valt wel mee man, denk ik. Ik ben het, ja, ik wil niet zeggen dat ik het gewend ben, maar ja, ik weet niet. Hoe hebben mensen daarop gereageerd eigenlijk? Ik ben ervoor gemaakt. Ja, goed wel man. Ik heb echt heel veel reacties gekregen. Veel mensen ook die zeg maar hetzelfde hebben meegemaakt of het wel herkennen. Of in dezelfde situatie zitten op dit moment. Heel veel mensen ook die zeg maar werken in de hulpverlening. Die zeggen ja, wij weten ook dat het zo werkt. Het is echt kut, bla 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 bla. Dus ja, dat man. Maar ik hoop in ieder geval dat er een soort van verandering of zo. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Klopt. Dat is goed man. Maar als jij anderen moest motiveren, zou je dat kunnen? Die in jouw situatie zitten. Wat zou je hun aanraden? Ja, ik denk dat sowieso de reden waarom ik de documentaire heb gedaan ook was voor een deel om mensen te motiveren. Omdat ja, je zit snel vast in zo'n vicieuze cirkel toch? Waarbij je het gevoel hebt dat zeg maar, je leven zo gaat zijn, dus dat je leven maar zo gaat zijn. Maar dan ga je ook alles doen op een manier dat je leven zo gaat zijn. Als je begrijpt wat ik bedoel, weet je toch? Maar op het moment dat je dus tegen jezelf zegt, we gaan de nieuwe John de Mol worden, of we gaan puntje, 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 dan ga je ook zeg maar jezelf gedragen op een manier om dat te bereiken als je serieus bent. Ja. En dat is de enige manier, denk ik, hoe je dan zo'n vicieuze cirkel kan doorbreken. Want als je morgen doet wat je gisteren deed, dan is het, toch niet, is het raar als je dan iets anders verwacht als uitkomst of zo. Maar lijkt het jou ook wat om zulke trainingen te geven of ondersteuningen ja, aan zulke dat doe mensen? ik al ondertussen. Ja? Man. Ja, man. Ik geef veel workshops, scholen. Ik geef eigenlijk veel soorten workshops nu, man. Ik geef media workshops ook. Ja. Dus mensen leren zeg maar reports maken of dat soort shit. Ja. Mediavorming, dus hoe op scholen hoe jongeren zeg maar media moeten zien en wat ze wel en niet moeten meenemen. Dus Ja. hoe de media Eigenlijk werkt aan de beeldvorming kant, heeft, zeg maar. Dus dat ze dat op het moment dat een Antilliaan iets goeds doet, het een Nederlander is. En Ja. op het moment dat hij iets fouts doet, dat er staat de Antilliaan. Ja. Zeg maar die beeldvorming. Waarom is dat zo En eigenlijk? hoe je dat moet interpreteren, ja weet ik veel, omdat dat we in een racist country wonen, man, jongen. Ja, vind je dat? Dat weten we toch allemaal. Ja, vind je Nederland echt? Want je woont hier dus. Dus Ja. ja, toch wel een reden waarom je hier woont. Of is dat gedeeld alleen door wat jij zeg maar Maar als dat- negatief Het ervaart? feit dat ik hier woon, dat bevestigt of ontkracht toch niet het feit of we in een racistisch systeem leven. Maar heb je dan een systeem? Is dat een Nederlandse systeem of gewoon wereld? Ja, allebei. Allebei. Maar ik bedoel, kijk, Nederland accepteert ons. We zijn nu in Nederland, hè? Ze hebben ons binnengelaten. Ja, maar wie heeft jou binnengelaten? Ja, het systeem. Maar vind je echt Nederland een racistisch land? Ja, maar kijk, weet je wat het is? Ik denk dat de fout al begint bij Nederland heeft ons binnengelaten. Want Nederland heeft ons niet binnengelaten. Nederland heeft ons eiland overgenomen en toen moesten ze ons wel binnenlaten. Op het moment dat er, zeg maar, ineens werd bepaald via de wet van hé, wat jullie aan het doen zijn, dat mag niet hè. Jullie moeten ze gewoon normaal behandelen. Toen was het, oh ja, kut, nu zijn het allemaal Nederlanders. Nu hebben ze allemaal ons paspoort. Weet je, maar mensen, Ja. bepaalde mensen, andere donkere mensen komen toch wel andere wereld toe. Gedeeld van het wereld. Ja bro, kijk, weet je wat het is? Ik zeg niet dat zeg maar, iedereen die in Nederland woont racistisch is, daar gaat het niet om. Maar het gaat om het feit dat zeg maar, de manier hoe dingen zeg maar, in plaats zijn gezet, hoe de werking is van dingen. Er zijn wetten die zijn bedacht in 1950 die nu nog steeds gelden, bij wijze van spreken. Dat is nooit aangepast op zeg maar, de nieuwe realiteit. De koning rijdt nog steeds in een koets waar slavernijbeelden op staan. Waar je ziet dat iemand zo'n slaaf slaat en zo. Daar rijdt de koets. De koning tot de dag van vandaag nog steeds 1 keer per jaar in. Dus ik begreep Als er dan niemand is die op zichzelf denkt dan hé, misschien moeten we dit aanpassen. Dan vind ik dat we niet in een
zeg je dat? Geaccepteerde samenleving zitten. Ja. Oké. Nou, ik snap jou. Als er nog steeds rellen worden veroorzaakt omdat zeg maar mensen niet kunnen begrijpen waarom Zwarte Piet als racistisch gezien kan worden, dan ja, sorry man. Maar ze willen wel naar Curaçao komen en tegen ons zeggen dat wij moeten stoppen met die feesten geven, want ze kunnen niet slapen. Ja, geluidsoverlast. Dan willen ze wel zeg maar naar de rechter gaan en zo. En willen ze zeg maar eisen dat wij zeg maar de feesten die wij organiseren sinds jaar en dag moeten stoppen, want hun kunnen niet slapen. Ik heb jezelf even geuit. Je gaat niet naar Koninginnedag in ieder geval. Koningsdag. Als die geboekt wordt. Koningsdag. Heb je het vroeger wel gevierd? Wat zeg je? Heb je het vroeger wel gevierd? Ik stond vroeger altijd op straat met een kleedje en allemaal spullen uit mijn kamer. Ik voor 50 cent heb ik verkocht, man. Dat was een doekoe. Ja, oké. Zo kan het ook. Wat goed, maar even. Dat is klein, man, bro. Ik was die guy die zeg maar alles wat hij in zijn McDonald's Happy Meal pakket had, op Koninginnedag ging verkopen in de stad op een kleedje, 50 cent, euro. Wat je zo... Ik weet nog dat zo'n cd die je gratis kreeg bij McDonald's, van Take That of zo, ik weet niet eens meer, of Backstreet Boys of zo. Zeg maar, er was zo'n vrouw die pakte die shit, die wou het kopen, ik weet niet hoeveel ik het had gedaan, 1 of 2, ik weet niet, volgens mij was het toen nog gulden. Ze kijkt naar die dingen, op de achterkant stond zo, je toch niet voor verkoop, zeg maar. Ja. Weet ik veel, ze zegt maar, dit is gewoon wat je gratis krijgt en daar heb je weer. Ik kijk haar gewoon aan, ik zeg 2 gulden, En heeft ze betaald? Ja, ze had gewoon betaald, ook ging ze weg. Ik dacht echt gewoon, dat is Mooi wat ik deed, man. Hosselen. Maar ja, even over dat dan. Moeilijke jeugd gehad ook dan. Ja, hoezo? Omdat ik zeg maar... Als je je Happy Meal cadeautjes gaat... Omdat er geen Koninginnedag... Als je Happy Meal cadeautjes gaat kopen... Nee, dat was gewoon de... Dan heb je een moeilijke jeugd gehad, hoor. Dat was gewoon de hustler mentality, man, bro. Oh, jouw broertjes zijn baas. Wat zeg je? Vroeger geen zakgeld gekocht. Hebben je ouders ook een moeilijke tijd gehad hier in Nederland? Nee, mijn ouders waren nou weer in Curaçao, man. En ik weet niet van jou, man, maar bij Antillianen zakgeld, ik weet niet, man. Ja, heb je ook zakgeld gehad? Ja, ik heb het zelf in mijn paarden zak gehad. Dan is het zakgeld, ja. Ik kreeg nooit zakgeld, man. Het was gewoon van, hé man, mag ik dit? En dan kreeg ik geld om het te halen, of ik kreeg het niet. Als je toch? Ja. Maar het was echt niet van, ik krijg elke week 10 euro of elke week 20 euro. En dat ik kan zeggen, ja, waar is mijn 20 euro? Je toch nog, man. Kinderbijslag nooit gezien ook. Zo. Ja toch, maar is toch normaal? Dus kinderbijslag, mijn ma zei altijd kinderbijslag. Ik krijg 1 keer per 3 maanden, dus dan gaan die andere 2 maanden dan. Wie betaalt dan alles? Beter zit je rustig met je kinderbijslag. Dat is wel gelijk. Nee, maar als ik jou de vraag stel, hoe zie je jezelf over 5 jaar? Wat zou jouw antwoord dan zijn? Of wat is jouw antwoord? Als de nieuwe John de Mol. Als de nieuwe John de Mol. Nee, ik zeg maar, ik heb nu... ik kan gewoon. Ik zou zeggen, go for it. Nee, kijk, ik heb sowieso, naast dat ik bij Vanix werk, dus mijn eigen bedrijfje, productiebedrijf, waarbij ik dus formats bedenk voor tv, content maak voor internet, tv, radio en muziek en zo. Dus ja, dat gaat nu wel steeds lekkerder, snap je? Dus ik zou het wel tof vinden als mijn eigen bedrijf lekker groot wordt. Oké. En daarnaast wil ik gewoon, ja, ik weet niet, man, gewoon lekker bezig zijn. Ik werk nu in de media, dat vind ik heel tof. Dus we gaan even kijken. Ik ben nu net doorgegroeid, snap je? Ik ben nu net een soort van leidinggevende en reporterscoach. Dus ik ben dat nu net aan het doen. Dus ik heb daar nu echt wel voldoening aan, snap je? Dus ik ben niet nu al op zoek naar meer. Niet per se, zeg maar, daar op dat vlak of zo. Want ik wil dat nu gewoon even uit die levels uitspelen. Snap je? Ik bedoel, op het moment dat ik denk van oké, ik kan niet
meer groeien of meer doen dan ik nu heb gedaan als coach of als trainer of als wat ik aan het doen ben, dan gaan we wel weer kijken wat het volgende is. Snap je? En daarnaast ben ik gewoon met mijn eigen bedrijf gewoon hopelijk wat tv-programma's en dat soort dingen, radio dingen en zo aan het maken. Man. Wat je tot nu toe hebt bereikt, hè? Heb je dat aan jezelf te denken of kan je ook naar iemand kijken van hé, je hebt mij gesteund die dag, of ouders of niet? Ja, uiteindelijk heb je alles wat je doet aan jezelf te danken, toch, denk ik. Niemand anders gaat iets voor jou doen, man, denk ik. Maar is er iemand misschien geweest die jou een duwtje in de rug gaf elke keer dat je een soort van neerviel? Of Kijk je spiegelbeeld. Kijk, mijn ma was sowieso altijd mijn motivatie. Ja? Mijn moeder was best wel jong toen ze mij kreeg, 16. En nog jonger toen ze mijn broer kreeg. Ik was naar Nederland gekomen met mij en mijn broer dus. Eindstand is hier naar school gegaan. Ik had diploma gehaald met allemaal 10 erop. Ja. Ook nog 2 banen tegelijk en shit, snap je? Ik heb wel zoiets van als mama dat Kan? Ja, met al die struggles. Fuck, ik heb niet eens kinderen. Ja. Wat lullig. Heb je geen kinderen? Je bent nog niet 100% aan het Nou ja. You're racist, man. Maar is goed, wat was je aan het zeggen? Ja, je hebt geen kinderen, dus als je maat kan, dan kan jij het ook. Ja, nou ja, niet van ik heb geen kinderen, maar zeg maar, zij had veel meer, ik wil niet zeggen tegenslag, maar veel meer zeg maar dingen waar ze mee bezig was. Ja. Toen ze zeg maar het aan het fixen was. Ja. Als je snapt wat ik bedoel. En nou ja, dan moet ik het toch ook wel kunnen fixen. Ja, dus met andere woorden, als zij het had kunnen realiseren in haar situatie, dan kan jij het ook. Anders moet het voor mij een makkie zijn. She taught me better than that. Je bent natuurlijk opgegroeid in een buurt, in een omgeving, mensen om je heen. Zie je nog, heb je nog contact met de vrienden van vroeger? Heb je wat aan ze gehad? Ik heb nog wel contact met sommige mensen van vroeger, man. Sowieso Smokey is mijn doen voor life. Free Smokey. Ja. Ja, ik chill nog wel met een paar boys, maar ik ben vooral veel druk gewoon. Ik ben dingen aan het doen gewoon, snap je? Dus ik ben niet echt... boycott bezig geworden. Boycott niemand. Goeie man. carrière. John de Mol. Die wordt John de Mol hier, mensen. John de Mol, ja, oké. Nieuw. Je hebt helemaal gelijk. Nee, maar ik ben gewoon aan het rennen, man. Snap je wat ik bedoel? En op een gegeven moment kom je er ook gewoon achter dat niet iedereen bereid is om gewoon te rennen, om iets te bereiken, snap je? En je kan niet voor de rest van je leven niet rennen, omdat mensen niet rennen. Maar komen zij nog wel naar je toe voor advies of zo? Ja, veel mensen nog, man. Ook veel mensen die ik niet ken gewoon. En ik sta er ook gewoon voor open hier, toch, want wie anders gaat dat doen, snap je? Ja, dat is mooi, man. Word jij vaak herkend als je nog op straat loopt? Ja, man, gisteren nog. Ja? Ja, man. Ik word soms herkend voor die docu's, ik word soms herkend door Punch-Out, ik word soms herkend door Phonics. Ik doe veel, snap je, dus ja, dat is zo. Dat was grappig. Dat was geen grapje. Dit is de reden waarom we nou geen kans hebben in het leven. Ze blijven ons altijd zien als criminelen. 10 jaar lang mijn leven gebeten en nog steeds de crimineel, weet je toch? In mensen ogen, man. Dat is ook de reden dat hij blank is, denk ik. Het gaat de verkeerde kant op, man, jongen. Goed, mooi, man. Maar even, zou jij al, mensen komen sowieso naar jou toe voor motivatie en zo. Maar kan jij tegen kijkers die het moeilijk hebben, die goed bezig zijn, maar Iets willen bereiken. Ze willen het op gaan geven of zo. Of mensen die helemaal niks doen. Wat is voor jou een goede motivatie? Waarom zou je opgeven? Wat is de reden? Ja, misschien, kijk, je zegt het systeem werkt niet. Ze hebben schulden zoals... Ja, maar ik zie geen reden om op te geven, man. Ik denk dat opgeven... Kijk, op het moment dat je opgeeft, geef je op. Geef je jezelf op. Want je bent niet... Snap je? Stel, ik wil iets bereiken. Ik wil, weet ik veel, een show waar ik in de auto mensen interview. En weet ik veel, ik kan geen camera's fixen of zo. Ja. Camera's gaat kapot of zo. Dan kan ik zeggen, weet je wat, fuck it.
Of ik kan denken, oké, ik ga extra vroeg wakker worden morgen. Dan ga ik langs elke mattie die ik ken die een camera heeft, kijken of ik hem even kan lenen. En zo niet ga ik even naar daar en dit. En snap je? Dat is het verschil vaak tussen het maken en het niet maken. Of iets bereiken of iets niet bereiken. En zelfs het tevreden zijn of niet tevreden zijn. Want soms lukt ook gewoon niet alles wat je wil doen. Snap je? Maar wil je dan bij jezelf denken van zo, ik heb het opgegeven man? Of wil je bij jezelf denken, ja man, nou, dit maar best. Je toch? En dat je met een geheven hoofd kan zeggen van hé, ik heb hard gewerkt voor wat ik nodig heb. Ik ben goed bezig, wij doen dit. Ik spaar voor een nieuwe camera of zo, of iets anders dat ik nodig heb voor mijn concept. En mijn spaargeld, opeens komt de belastingdienstbrief. Dat wordt in de bus gegooid met ik moet dit en dit betalen. En het moet binnen een bepaalde periode betaald zijn. Dat kan je toch demotiveren? Sowieso. Dat heeft mij ook veel gedemotiveerd. Ja. En wat is dan die spirit die jou... ja, gewoon doorgaan man. Eye on the prize denk ik man. Ik heb denk ik niet voor mezelf een soort van formule wat mij zeg maar door al die struggles heeft geholpen of zo. Maar ik ben gewoon... Het is net alsof je zeg maar hete kolen voor jezelf op de grond zet en zo. Ja. En je gaat er overheen lopen. Zodra je zeg maar de eerste stap hebt gezet, moet je gewoon blijven lopen. Ja. Want zodra je stopt, nadenkt, twijfelt of zo, dan ben je fucked up. Je moet gewoon doorlopen vriend, totdat je aan de andere kant van die kolen bent. Je weet misschien niet hoe lang die kolen ding is. Maar gewoon lopen man, ooit komt er een einde aan man. Dat is het wel. En ook, het gaat ook dus wat ik net zeg om hoe hard ga je voor je shit werken om te krijgen wat je wil krijgen, snap je? Want uiteindelijk, ik heb alles geprobeerd wat je kon proberen. De kredietbank, de dit, oh nee. We hoeven niet dood te hebben. Hij wil het opgeven. Kredietbank geweest, dit geweest, dat geweest, niet gelukt, dit gedaan, niet gelukt, dat gedaan, niet gelukt. Ik kon ook denken, ja fuck it, en dan? Zou ik op straat gaan leven of zo, snap je wat ik bedoel? Dus uiteindelijk, ja, je moet wel gewoon iets gaan fixen man. Maar heb jij ooit zelf dat gevoel gehad? Dat opgeefgevoel? Sowieso, vaak genoeg. Maar ja, je toch, 2 jonkels later zijn we door. Ja, is dat die ingrediënt? Nee. Je zegt niet tegen onze kijkers. Doe maar even langs de shop, hè? Als je wil smoken, moet je smoken, man. Je toch? Ik ben echt niet een tegenstander van een goede jonkel. Hey, kijk, wat die van mij. Kan je even toeteren? Hij eet een lekkere stitchie, man. Ja. Hou je van Italiaans eten? Sowieso, man. Ja? Wat is jouw favoriete eten? Funchi con jambo. Die lekker man, zo. Op zo'n zondag. Piscacora. Ja, kan ook. Tutu, piscacora. Ga je wel eens naar Italiaanse feesten? De festival bedoel je? Ja, Italiaanse feesten, ja. Even, weet je toch? Nee, ik moet heel eerlijk zeggen dat ik zelf niet per se van de ritme combina echt ben. Ik voel het wel, ik kan er wel op vibe of zo, maar... Ik ga nu wel vaker, nu ik zeg maar een beetje meer naar Curaçao ga weer, ben ik weer zo, een beetje de liefde aan het ontdekken wel, man. Maar ik ben wel meer een urban guy zelf, man. Meer schuren dan... Zomaar schuren, waarom is urban gelijk schuren, man? Ritme combineren denk ik, met je vrouwtje even leuk. Wat is dat schuren? Dat is, ik wou net zeggen, dat is meer schuren dan... Hoe is je Antilliaans trouwens? Hoe is jouw Antilliaans? Mijn Antilliaanse bonbon, Kibra. Kan jij in de camera zeggen van in het Antilliaans? Ik ben niet met gebroeders Wolf. Amitaku e brother na Wolf. Maar dan zijn ook zo mensen op peppermint, hallo. Papi back na peppermint, man, dan weet je niet. Zie je? We zeggen kijkers van de uit de dint. Oké, so Jason, a.k.a. Demo. Atau mau sabay intervista. Als ik die moet zeggen, dan moet ik wel even nadenken. Komt goed, we gaan je cursus geven. Ja man, hoe kunnen mensen je vinden man, als ze iets over je willen ja, dus Demo de Don op Instagram,
Facebook, Twitter, alles gewoon man. Volg me daarop. GS Media, volg dat ook. Dat is mijn bedrijf. En hopelijk zijn we binnenkort de nieuwe John de Mol. Voor samenwerking, heb je daar een e-mail voor of is dat ook social media? Ja, check me gewoon man. Slide in mijn DM. Komt helemaal goed. Geef je wel antwoord? Ik reageer altijd man. Ik ben down to earth man. Ik ben begonnen van the gritty ground, weet je toch? Dus goed man, zoals jullie horen, dit is gewoon een demo man. Volg hem op Insta, op Facebook, op heb je nog Twitter? Ook man, ook nog Twitter man. Alles komt in de beschrijving. Alles in de beschrijving man, dus volg het. En ja, abonneer op ons kanaal, blijf kijken, deel het door, subscribe, wat nog meer man. Doe gewoon wat je moet doen om ons te blijven volgen man. Dit is Gebroeders Wolf, samen met Demo. Ja, ik heb nog wat te zeggen man, want ik wil sowieso Demo nog een keer bedanken. Thanks man. Voor het instappen bij ons in de auto. Sowieso lof man voor je tijd. Heel veel gezeik horen. Hey, stop je bij die koffieshop man.